Goed €1 miljoen is bedoeld voor cultuurinstellingen, zoals Theaterselschap Theater, het Oerelfestival, maar ook het Fries Jeugdorkest en Museum Belvedere in Oranjewoud. Het gaat voor het grootste pad om tijdelijke subsidies die het nog structureel worden. Zo wil de provincie de basis van deze organisaties nog steviger maken. Van nieuwe initiatieven is er het Broensfonds, maar daarin haast 4 ton. Friesland is zo creatief, er popt je van alles op in een riff van hier. En daar was graag goed op inspelen kunnen. Nou, daar is dat voor bedoeld. Dus dan kun je denken aan creativiteit in het bedrijfsleven, innovaties aanjaaien, maar ook naar evenementen. Dat kan op verschillende manieren inzet worden. De provincie snijdt wel in het grote tal provinciale cultuurprijzen. Per genre bleef er 1 uur. Zo wordt de Giesbert Japiksprijs de Haatprijs van literatuur. Het geldbedrag dat daarbij wordt verdubbelen. De Obe Posma-prijs voor de beste oerzetting en de Verre Schuurerprijs voor het beste debuut verdwijnen. Schreeuwer Dirk van der Ploeg, de laatste winnaar van de Giesbert Japiksprijs, kan er wel mee leven, al mist er dadelijk wel wat. Als het nou de Giesbert Japiksprijs een overprijs wordt, dan hebben we eigenlijk net meer wat voor de beste prestatie van het jaar. En als dat dan is, zou ik daar wel een nieuwe prijs voor zien willen.